Hallo iedereen, van harte welkom op mijn YouTube kanaal en welkom terug bij de serie van Hogwarts Legacy. We zijn aangekomen bij aflevering 14 en we staan net buiten Zweinstein met echt super mooi uitzicht over het landschap en het kasteel. Ik wil deze aflevering eindelijk een begin gaan maken aan de Fantastic Beast. Hij staat al een tijdje in mijn questlist, maar ik was er met zoveel verschillende dingen tegelijk bezig en ik weet zeker dat deze aflevering ook weer gaat gebeuren. Maar ik wil hoe dan ook deze aflevering de Fantastic Beasts doen. Sowieso wordt het dan een extra upgrade van de Room of Requirement en kan je in de open wereld zelf Fantastic Beasts vangen. En die wezens in jouw, weet ik veel, stuk land houden, verzorgen. Je kan zelfs beestenharen van ze plukken en daar weer mee craften. Het is super uitgebreid. En daarom dat ik er echt wel in wil gaan duiken. En het lijkt me ook een interessante les trouwens, want ook in de Harry Potter films zijn dat altijd leuke momenten en leuke scènes. In ieder geval welkom terug. Als je er zin in hebt, laat die like achter. Vergeet niet te abonneren mocht je nieuw zijn. Zet je belletje aan, zodat je niets van de afleveringen en of uploads mist. En wil je mijn kanaal extra supporten, word dan snel een kanaallid. Je krijgt unieke voordelen, een badge bijnaam en je steunt mijn kanaal enorm. Revelio. Alright. Hier is dus Beast Class. Ik heb hier natuurlijk al rondgelopen toen we van die toren vandaan kwamen. En even aan het koekeloeren waren of dit nou het huisje van Hagrid was. Maar toen kon ik er nog niet zoveel, zat er veel op slot. Inmiddels hebben we dat vrijgespeeld, maar helaas geen level 2 lock. En deze dan? Ook level 2. Ja, we moeten van die standbeeldjes verzamelen. Ach, wat cute. What the fuck is dit? Revelio. Een dierikal. Dat zijn net een soort Pokémon kippen of zo. Vet cute. Ach, en hier poesies. Kniezelcats. Die hebben ook echt het schattigste hoofd ever. Nou goed, laten we maar de class beginnen, jongens. Alles is level 2 lock helaas, dus we kunnen nog niet veel doen. Maar reuze benieuwd hiernaar. Als we 9 van die standbeeldjes hebben verzameld, dan kunnen we uiteindelijk level 2 locks doen. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. Zo, die tong die ging bijna bij haar naar binnen, joh. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. No. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Ja, dit is een soort Harry Potter Furby of zo. Voedsel gaan we ook toevoegen. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition.
And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Ach, de Neasels. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent? Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Dat het dan ook weer uitgerekend een Slytherin is die zo'n bully is. Er stond ook een Ravenclaw bij trouwens. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Wil je ook wat eten, jongen? The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. Oh? It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Echt heel erg leuk. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Okay. As many beasts as I can. Over here. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. In the forest? I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. Okay. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think.
As I said, we think alike. Pleasant surprise. Oké, maar dit klinkt wel heel raar. Poppy ziet eruit als 13. Wacht, die is ook gewoon out in the wild nu. Die zit daar op die tafel lekker te chillen. Gerald heet die ook. Maar goed, ze wilt ons meenemen naar The Forest. Dat zegt ze met een hele zwoele, subtiele stem. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Het kan nooit kwaad, namelijk die Moonstone. Dat gebruik je in de Room of Requirements. Ik kan ook alleen maar mijn... Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Mijn borstel en eten kan ik alleen maar gebruiken, dat is het enige. Oh, deze forest. Ik dacht even de Forbidden Forest. Stand back. Wauw. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Die afwachtende blik ook. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Wow. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. Oké. Klinkt interessant, man. Poachers are sowieso... Wauw, dat was een hele rare zin. Poachers are sowieso dangerous. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope.
Het is wel echt een typische Hufflepuff dit, hè? Beast class completed. Prachtig. Capeje in de wind. Wat een badass Ravenclaw ben ik ook. Maar ik heb wel meteen haar vertrouwen gewonnen, viel me op. En snap ik ook wel. Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks. Revelio. I'd like your help with something. As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well with the blasting curse. It's still one of my favorites. Now that you've attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you can. Oké. I've not heard Komt from my heel uncle veel Rory mail for binnen. quite some time. I've been beside myself with worry. Could you meet me in the courtyard? Komt echt heel veel mail binnen. Er zijn zoveel nieuwe missies toegevoegd. Ik ga even iets proberen in het Quidditch-veld dan maar. En dat is... Er staat een quest open van onze lieve docenten, waarom zegt zij dokter? Professor Garlic. En zij zegt, wil je alsjeblieft... Kijk, quest updated. Dus ik denk, ik test het hier maar, want hier kunnen de planten geen kwaad. En dan kunnen we die quest in ieder geval updaten. Het was een assignment van Professor Garlic. Revelio. Geen field guide pages, hè? Ah, wat me ook gewoon opvalt is dat iedereen zo ontzettend teleurgesteld is dat Quidditch niet doorgaat dit jaar. En specifiek dit seizoen gaat niet door. Oké, laten we naar haar class gaan. Daar kunnen we heel makkelijk heen. Zelfs met deze sneaky route. Kan ik hem nog een keer plukken toevallig? Revelio. Lumos. Kijk, dit was een beetje een enge afsnijroute. We kunnen wel meteen veel van de plantjes jatten. Ah, ik zit helemaal vol. Oké. Perhaps a hybrid. Bouncing tentacular. I've finished the activities you assigned me, Professor Garlic. Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Wonderfully done! If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here in the greenhouse. Just mind the plants, please. Oké, maar waar zal ik het op instellen?
Oké, en wat als we het combineren? Now, where was I? Zo. Lekker jongens. Dat was weer een nieuwe assignment. Laten we even al die quests erbij pakken, want we hebben een questlijstje natuurlijk. In the Shadow is de questline van Sebastian, 100%. Dit is Deke. Oké, dat is de Room of Requirement. Nice. We kunnen deze eventjes gaan doen. Not sure how I'd fare in a little place like this. Oké, het eerstvolgende wat we gaan doen is de bezem erbij pakken. En eens eventjes wat targets gaan hitten die onze lerares voor bezemvliegen heeft uitgezet. Dan doen we ook meteen haar assignment. En dan kunnen we daarna door naar Hogsmeade. Voor de 3 broomsticks. Want die Sirona, die had een quest voor me. There we go. Kijk. Netjes. En dan zie ik hier ook nog meteen een Merlin challenge. Laten we die meteen even doen. I know what that means. Merlin trial. Nou, Mellow Suite hebben we in onze Room of Requirement genoeg, dus dat is prima. Revelio. Oké, wat wordt er van mij verwacht? Reparo of dit? Accio. Oké, die ballen zitten erachter. Repulso. Top. Accio. Maar goed, dit is pas 1. Revelio. Er is nog een plek hier. Accio. Perfecto. Revelio. Wiggenweld Potion. Huh? Is ze nou dood? Revelio. Huh? En een lijkenzak ook? Wat de hel is hier gebeurd? Hier ligt ook nog iemand dood. Accio. Revelio. Accio. Kijk. That's that. Settled. Perfect man. Dan moeten we naar de volgende en die is daar uitgezet. 1100 meter. Wat hoor ik? Oh, beest. Oké.
Fuck is hier voor groot kamp dan? Holy shit. Well, if you weren't so forgetful, mustn't overlook. Wow, man. Wat is dit allemaal voor vette shit? Wacht. I should investigate. Oh shit. Incendio. Confringo. Zijn er nog meer? Revelio. Only tamed magical beasts can be interacted with. Oké, dan kan ik nu nog niet echt onderzoeken, toch? Revelio. Ik dacht dat ik hier een fast travel punt zag, maar dat is dus niet zo. Ik zie hier wel een Merlin trial, maar ik zie nog iets coolers. En dat is zo'n Ancient Magic This place has tour. seen better days. Oh, you're wasting your time with her, my friend. I've seen her show more affection to a horse. En die Ancient Magic, guys. Kijk. Dat kunnen we dan oppakken. Dat is nieuw toegevoegd aan de wereld. En dan kunnen we onze Ancient Magic balk rechts onderin sterker maken. Loud as a troll you are. No more happy days for you. Oké. That's good. You're only delaying the inevitable. Petrificus totalis. I never did care for herbology. Defendo. Head in the clouds. Descendo. Petrificus totalis. Saw you as ready. Venita. Petrificus totalis. Venite. Practice for me. Descendo. Venite. Die is echt kut, hè? Expelliarmus. I'm just warming up. You can't hold out. Wel hele vette moves. Nice. Wordt langzaam ook weer nacht. Accio. Revelio. Accio. Revelio. Oké. Daarachter is niks. Accio. Is dat genoeg? Sowieso niet. Must have been quite stately in its time. Dat was best wel vet eigenlijk. Incendio. Revelio. Even te kijken of er hier meer van die palen staan. Ja, ik zit misschien te denken verder onder de grond of zo.
Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Even kijken. Ik denk dat we het zo moeten doen. Ja. En hier is inderdaad een unieke chest. Ik moet echt even goed kijken. Hey, hier is er nog een. Accio. Revelio. Nog steeds niet alles dan. Incendio. Revelio. Accio. Flipendo. Depulso. Flipendo. Merlin himself would be proud. Yes. Ja, hey, dat was echt best wel een vette trial. Kostte ook wel even om het te voltooien. Maar laten we dit eens doen. Dat is er één. En dit is de tweede. Revelio. Nog meer? Ja. Wauw, dan had ik eigenlijk eerst die gewoon moeten activeren en dan die toren moeten doen. Maar goed, had ik ook niet kunnen weten. Dat is prima zo. That wasn't too hard. Kijk, dit is die ancient magic waar die tovenaars het over hadden. Dat pratende schilderij. Revelio. Aha. Waar moet die nou weer heen dan? Accio. Wingardium Leviosa. Alright, en wat staat er op? Veertje. Leviosa. En dan gaat deze opeens open. Jongens, hè? Het is echt lair na lair. Dat heeft volgens mij geen verband met elkaar. Oh. Confringo. Accio. Incendio. Inferi heten ze. Ik stond echt opeens oog in oog ook met hem. Incendio. Kijk, dit kunnen we ook weer verkopen, hè, allemaal. Revelio. Dit was het. Oké, gewoon één chest. En een enge enemy. Oké, perfect. Blij ik het even gedaan heb dan. We kwamen hier gewoon voor flying practice, hè? Besef. En dat is wat deze game met je doet. Daarboven is dus ook nog iets. These rocks have seen better days. Revelio. Af en toe vergeet ik inderdaad dat ik gewoon een bezem heb en omhoog kan vliegen. Maar wat de fuck moet ik in godsnaam doen?
Accio. Challenge unlock landing platforms. Wat? Incendio. Nou, nu gaan ze ook allemaal aan. Huh? What the fuck is deze game? Ja, je kon hier ook alleen maar naar binnen via je bezem. Confringo. Incendio. Capolso. Dit werkt. Sort of. Oké, ongelooflijk jongens. Zo lang weer bezig geweest met eventjes iets bekijken. Oh, dit hier beneden ziet er ook gezellig uit. Is dit die ene plek van... Ja, volgens mij wel. Wacht heel even, ik ga hier even mijn shit verkopen. Seems a pleasant enough little place. Hier, kijk, want ik kan als het goed is... Er staan verschillende quests aan. Nou, is prima. Bij gear kan ik het een en ander doen. Die is slechter, dus die kunnen we verkopen. Dit is waarschijnlijk beter. Dus dan verkopen we die. Die gaan we ook gewoon verkopen, want die is slechter. Die verkopen we ook gewoon, want die is slechter. Dus we kunnen best wel wat verkopen. Bij de challenges hebben we verschillende dingen gedaan. 2 van 5. 27 van 30. Die kunnen we doen. Alright. En bij exploration kunnen we ook iets doen, namelijk die. Oeh, bijna landing platforms. Revelio. Thank you again for delivering those potions. Hopefully Pippin's quality will meet mine and my client's expectations. Nice to see you again. Likewise. What can I help you with today? What do you have for sale? What are we looking for today? Ze verkoopt echt troep. Dus we gaan dit verkopen. We gaan dit verkopen. Thank you. We gaan dit verkopen. Die. En die. En als we deze dan vrij spelen, heb ik weer een betere head item. Dus dat is prima. Thank you for stopping in. No I problem. appreciate it. Ik geloof... Kijk. Revelio. Die kunnen we oppakken. Gingerroot. Dan zijn die mensen een beetje lam, zie je dat? Volgens mij moet ik hier het een en ander doen. Het eerste wat ik me bedenk is, kunnen we de lock doen? Nee, is een level 2 lock. Hier hebben we die bal nog liggen. Alleen ik weet niet precies waar die heen moet. Hier, dit is wat ik me bedacht. Ik zie je? Hij kan best ver. Flipendo. Accio. Nou, daar is hij te groot voor. Revelio. Kijk, hier moet hij in. Hij moet over de brug heen. Revelio. Oké.
Ja, dit kan je ook niet te hard doen. Straks sloop ik gewoon keihard haar winkeltje of zo. Oké, en dan moet hij hierin. De polsen. Ah. Ja, rol erin. Kijk. Not so tricky after all, Merlin. Eeuw, zie ik daar nou een... Eeuw, ja. Revelio. Nou, gezellig hier. Een kerkhofje. Laten we gewoon maar snel daarheen gaan, man. Hoppa. That's it. Wow, die sfeer hier meteen. I'd remember my father. I've heard. Ha ha! Alright guys, laten we gewoon maar teruggaan naar Madame Kogawa. Om te kijken wat we vrij spelen. En daarna kunnen we nog een laatste stukje van een andere quest doen. Want ik ben weer veel te lang afgeleid geweest. Alright, van harte welkom. Het is middernacht ook, lekker onhandig. We gaan eventjes naar haar toe terug. Dit was een van haar assignments. Hey. Welcome back. Have you finished your assignments? Reporting back, Professor. Assignments all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice our restore momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise. Kijk, ik ga van haar ook iets nieuws leren. Hoppa. Volgens mij is een resto momentum een skill waardoor je de tijd stilzet. Ja. Het is op zich wel cool. Very good. I recommend practicing your new spell as much as possible. Perhaps before you leave. Arresto momentum. That's it. Keep it up. Zie je, alles is heel traag nu. Cool. Ik ben nog ergens anders achtergekomen, jongens. Want we hebben deze nieuwe spel geleerd. Wow, het praten kwam er echt niet lekker uit. We hebben deze nieuwe spel geleerd. Hier heb je een question. Nou, prima. Dat hebben we al een paar keer gedaan. Als je de map erbij pakt, dan ben je bij de map van Hogwarts, right? En je ziet witte vlaggen. En je ziet zwarte vlaggen. Maar wat houdt dat nou in? Onder de zwarte vlaggen zitten sidequests, zie ik. Dus je hebt hier... Nou, Summoners Match 2. Dus we kunnen dit wel doen, maar dan overdag. Ga ik wel op een ander moment doen. Onder deze zwarte vlag zitten 2 quests. Eentje voor Sophrona Franklin. En eentje voor deze. Adelaide Oaks. En dan heb je hier nog dit zwarte gedeelte van Hogwarts. Zwarte vlaggetje. Dan heb je er weer 2 quests. Eentje is Garrett Weasley. En eentje is Nerida Roberts.
Oh, die geesten die dan gewoon door de school heen vliegen en ruzie hebben. Revelio. Nee, ik denk dat ik dit punt eventjes ga gebruiken om de questlines op te pakken. Die moeten we wachten waarschijnlijk. Dus wat nou als ik eerst eventjes deze oplos, deze puzzel. Lumos. Oké. 7 blijft over. 7 is de rare octopus beast. En bij die andere is 3 en 0. Wat blijft er over? 2. Dat is de bok. Het is helemaal geen bok, maar dat maakt niet uit. Revelio. Lumos. Hoppata. Een huge table. En die chuck. Revelio. Lumos. Ach, kijk die pussy. Lekker bij die jongen. Er zijn die sowieso allemaal pussies. Hoe lief is dat? Can I help you? I believe you can. I'm Sophronia, by the way. And I need help from someone who's at least a 5th year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. Okay. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, 3rd years aren't taught. And you're a 3rd year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? Yeah, sure. What ended up happening to Herodiana Byrne? In her later years, she taught at Hogwarts, but only for a short while. Just long enough to build a secret hall, it appears. Then one day, she just disappeared. Some say she actually banished herself. No one knows for sure. Oké, dit is wel een mysterieuze character. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. Depulso puzzles. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. Kijk, ik vind het gewoon interessant dat we die quest zijn gestart. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. Kijk hoe die aangerend komt. Hallo. Human? Iets anders wat ik natuurlijk meteen wil doen, is in ditzelfde gebied hebben we nog een sidequest zitten en dat is daar. Dus dan hebben ze in ieder geval opgepakt en dat is Adelaide Oaks. Vies weer is het, gadverdamme. Hoi Adelaide. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland.
I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. Oh, gossie. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Jongens, zoveel te doen. Zoveel op te pakken. Verhalen in Hogwarts. Ik vind het echt zo cool. Maar het is ook een beetje overweldigend, hè? Want ik laat dit bewust allemaal nu toevoegen aan mijn lijstje. Maar het is wel veel. Wat ik wel wil doen, is eigenlijk hierop een markering zetten. En er gewoon naartoe vliegen. I hope Adelaide's Uncle Roland is all right. She seems very worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Zie je, want dit werkt gewoon allemaal. Ik ging een beetje snel, dus de enemies, de friendlies, de studenten moesten nog inladen. Jongens, ik ga hier mijn aflevering eindigen. Zodat we hier ook in de volgende aflevering verder kunnen gaan. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Er de volgende aflevering weer bij zijn. Waar we zo snel mogelijk verder gaan. Ik zie dan aan de overkant zie ik ook weer een puzzel die ik kan oplossen. Die blauwe bal die valt gewoon echt op. Het is een beetje vies weer. Het is een beetje mistig weer. Het regent een beetje. Maar het zonnetje komt langzaam op. En ik ga proberen mijn medestudents te helpen. Dank jullie wel voor het kijken. Het liken. En tot de volgende aflevering.